een communicatiedag. Het is niet alleen een debat, maar ook een communicatiedag rond Hermes Plus. Een netwerk sinds denk 5 jaar. Wat wij er toch af en toe nog willen aangeven wat er tot nu toe gerealiseerd is en waar we mee bezig zijn. Comme je vais vous expliquer un peu ce qu'on a déjà réalisé et ce qui est toujours faisable ou accessible pour tout le monde. On a un réseau sur les 5 fonctions, mais ça c'est déjà très compliqué pour expliquer ça. Je vais vous montrer très vite ce que Hermes Plus peut faire pour vous, ou ce que vous pouvez faire pour Hermes Plus. Waarschijnlijk kennen jullie ons het best via Tandemplus, het mobiel team. Ik denk dat dat nu 5 jaar bestaat. Wij zullen uitgeleid worden naar 12 voltijdse functies. Momenteel zijn er 4,5. Dat wil zeggen dat de overheden toch zeer appreciëren wat die mobiele equipe-crisis doet en hoe ze werkt. De samenwerking zal verder worden gerealiseerd in de brug van Sint-Pieter. Voor ons zeer belangrijke partners, omdat ze denk ik een groot stuk onze populatie, mensen die toch heel dikwijls in een kwetsbare situatie zitten, dat heel erg tot hun populatie behoort. Hermes Plus of Tandemplus is een equipe die je kunt telefoneren en binnen de 2 dagen is er een hulpverlener aan huis. En waarschijnlijk tegen het eind van dit jaar, als er 12 voltijdse functies zijn, is het de bedoeling om binnen de dag zeker iemand te sturen van een mobiel team bij iemand die een psychiatrische crisis of een crisis doormaakt. Le modèle Switch, l'objectif c'est échanger entre organisations de membres du personnel pour faire l'immersion. Si vous êtes intéressé pour voir comment un hôpital travaille et vous travaillez dans un ambulatoire, vous pouvez me contacter ou vous pouvez contacter en direct l'hôpital pour voir s'il y a la possibilité de faire quelques jours de stage ou dans un centre sentimental, dans un centre de jour. Ça dépend un peu de ce que vous voulez. Dus die mogelijkheid bestaat nog steeds. We hebben geprobeerd, er moet een beetje documentatie bij. Er zijn deontologische regels rond. Dat is allemaal beschikbaar. Je kunt daar gewoon op inschrijven. Je moet niet langs ons passeren. Dat kan eigenlijk rechtstreeks. We proberen ook zo weinig mogelijk tussenstations te maken. We hebben onze nieuwsbrief, momenteel wordt die naar 350 bestemmingen gestuurd. Voor ons is dat een goedkoop middel om u op de hoogte te houden. Normaal, als jullie hier hebben op ingeschreven, zullen jullie in ons bestand terechtkomen, waardoor je binnenkort ook nieuwsbrieven krijgt. Heel frequent komt dat niet, een aantal keer per jaar. De gedeelde activiteiten, les activités partagées, le but c'est plusieurs. D'abord c'est le but que des gens qui utilisent des centres de jour, des centres d'activité peuvent participer dans un autre centre de jour pour travailler ensemble sur quelque chose ce qui est difficile pour le nombre de personnes qui sont là. Niet iedereen heeft een emailleroven, maar als we die kunnen gebruiken, als we die kunnen uitwisselen, dan is dat een bijdrage. Voor ons is het ook belangrijk, netwerkvorming, dat gaat over hulpverleners die elkaar leren kennen en die met elkaar te maken hebben. Dat is netwerk. Het is natuurlijk een kwestie van grote discussies op organisatorisch vlak, maar uiteindelijk gaat netwerkvorming over mensen die met elkaar te maken hebben rond patiënten die ze mogelijk gedeeld hebben om die beter bij elkaar, beter met elkaar te kunnen laten opstellen. Dat is een bedoeling is, dat is nog niet rond, maar de bedoeling is dat er ongeveer elke maand een overzicht komt van in welk van de deelnemende organisaties welke activiteiten kunnen deelgenomen, aan welke activiteiten kan worden deelgenomen. Belangrijk, waar we verder nog ingezet zijn de kleine filmpjes. We hebben een 12-tal filmpjes gerealiseerd. We zijn nog bezig, maintenant toujours en train de faire des films sur des bonnes pratiques, ce qu'on nous pense, qui
selon les bonnes pratiques sur les pratiques ambulatoires en communauté. Ils sont tous sur notre site web, ils sont toujours pas plus que 3 minutes et on essaye d'expliquer en 3 minutes ce qu'on fait et à qui ou à quoi ça répond ou à quoi ça doit servir. We geloven heel erg in deze communicatievorm. Die staan ook op YouTube en wij proberen daar ook sensibiliseringspakketten in scholen mee te realiseren, omdat, denk ik, nog te weinig docenten in opleidingen, verpleegkunde of iets of opvoedkunde, te weinig zicht hebben op dat binnen een ambulante sector mogelijk is met weinig middelen door voorzichtig en doelgericht activiteiten of zo te organiseren. Voor ons dit jaar zijn we heel erg bezig en we dienen nu, volgende week denk ik, een document binnen om met Europese middelen een project op te zetten dat niet alleen moet jobcoachen, maar ook moet zorgen dat er werk is. Een groot probleem bij jobcoachen is, er zijn wel patiënten die bereid zijn of die zoeken naar werk. Het probleem is, je vindt geen werkgevers die ze willen aanvangen. En dus we hebben een project in samenwerking met een organisatie die eigenlijk toch wel een aparte methodiek voorstelt rond het zoeken naar werk bij werkgevers, bij grote werkgevers, om toch tewerkstelling te realiseren. We weten niet of dit project zal erkend worden, maar waarschijnlijk wel. Zorg in de wijk, dat is voor ons een tweede focus waar we sinds een jaar heel erg van overtuigd zijn. We zijn overtuigd dat goede zorg voor langdurige kwesties, voor bestaande langdurige problematieken, dat die zo goed mogelijk aansluit in de omgevende persoon. Het is daarom dat we dit debat organiseren. We zijn daar redelijk alleen in de gedachte om hier op deze basis toch langdurige zorg te ontwikkelen. Maar we zullen dit ook doen en we zullen dit ook verder trachten te ontwikkelen. Het is ook daarom dat we hier zitten. Het is ici pour pouvoir avec vous, pour voir quelles sont les méthodes que vous avez déjà, ou est-ce qu'il y a des liens qu'on peut établir sur la collaboration au niveau des quartiers pour des personnes qui sont en difficulté psychiatrique. De bedoeling met dit soort dingen is ervoor zorgen eigenlijk dat zo lang mogelijk hospitalisaties worden vermeden. We moeten mensen niet, als we mensen moeten integreren, is het omdat ze, of reintegreren, is het omdat we ze niet uit de gemeenschap uithalen en door te lange opnames. Dit is voor ons een uitdaging voor de volgende tijd in samenwerking met jullie. Af en toe gaan wij op reis. Wij halen inspiratie in Nederland, in Triest en in Lille. Wij plannen het ook dit jaar en soms als je daar zin in hebt, dan kunnen we mee. Dan plannen wij dat voor u samen met ons. Niet onbelangrijk, samenwerking met ziekenhuizen. We proberen met Sint-Pieters ziekenhuis een samenwerking te hebben rond personen die in een draaideursituatie zitten, onthaalsector afgewisseld met ziekenhuis. Dit is een van de manieren waarop je langdurige zorg kan, waarbij dat je draaideurpatiënten kan uit die draaideur halen. We willen ook een respite-functie ontwikkelen in samenwerking met een initiatief voor beschut wonen. Respite wil zeggen niet te veel zorg, wel basiszorg en voor korte tijd, voor korte termijnen. Respite-functie is heel erg ontwikkeld in Nederland. Verder, momenteel intensifiëren we de mobiele samenwerking voor personen die het ziekenhuis verlaten in samenwerking met wijkgezondheidscentrum en het Kliniek Sanassie. Voor ons is dat een articulatie, een concretisering van hoe een mobiele werking kan en volgens ons ook beter moet georganiseerd worden. Onze communicatie, we hebben een site
ik zou jij willen uitnodigen om daar te kijken. De meeste van die dingen die ik heb genoemd staan daar beschreven en dan filmpjes staan er ook op. Ik ga het hierbij laten, ik kan er heel veel over vertellen, maar we gaan nu ter zake komen.